Beste mensen, kinderen van Mattie Kramer, Akker, jullie die erbij horen, kleinkinderen, familie en kennissen, van harte uitgenodigd in deze dienst van afscheid nemen. Natuurlijk was ze ouder en langer nam de gezondheid af. Maar dan plotseling het einde van het leven. Dat is moeilijk. De dood is ingrijpend. Het brengt je terug naar herinneringen. Het raakt emoties. Het verwart het bestaan zoals dat werd beleefd. En daarom is het zo goed met elkaar te zijn. Rondom hen die haar hoe dan ook zullen missen. Deze dienst is door de kinderen zeer zorgvuldig samengesteld. Dit om het afscheid voor een ieder zo goed mogelijk te laten zijn. Om na deze ook weer als mens volop verder te kunnen. De wens en hoop die een ieder is gegeven. Verdrietig is het dat vanwege ziekte José, Elske en Hink niet aanwezig kunnen zijn. Maar met de livestream zijn ze gelukkig met ons verbonden. Hiervoor staat een bijzondere kaars. Deze werd ook aangestoken bij het afscheid van Hauke Kramer. Altijd bewaard. Nu wordt deze aangestoken voor mem Martje Akker. Door Steven. Ook onze Heer begroet ons in zijn kerk, waar mevrouw Kramer zo lang de kastelein van was. De groet is verwoord in oude vertrouwde Bijbelse woorden, namelijk: onze hulp is in de naam van de Heer, die de hemel en de aarde gemaakt heeft. Die trouw is en trouw blijft tot in eeuwigheid en die niet laat varen het werk dat zijn hand ooit begon. Genade zij u en vrede van God onze Vader en de Heer Jezus Christus. Amen. Het lied dat we nu gaan zingen verhaalt over wie mevrouw Kramer mocht zijn. Maar spreekt ook ons aan, zoals we hier zitten. In precies dat, wie we mogen zijn in omstandigheden. Lied 139, vers 1 en 2.
Laten we bidden. Goede God. Nee, gemakkelijk moeten de laatste uren van uw mensenkind niet zijn geweest. Zo plotseling. Niemand kon zo snel aanwezig zijn. Was u met haar? Daar mogen we op vertrouwen en dat weten we. Maar kon ze zich uw nabijheid die er eerder was nog herinneren? We vertrouwen op haar basisrust in u. Dat wat haar eerder aanzette, u te dienen. Wilt u zijn, Heer, met ons zoals we hier zitten, een ieder met een eigen geschiedenis. Draag bij, Heer, aan het gemoed en geef dat gemoed rust, zodat de gemoedsrust kan en mag bestaan. En zodat een goed door u gegeven kan worden opgemerkt. Heer, ontferm u. Amen. We volgen nu wat er op de liturgie staat. Zo'n soort verdwong, maar dat blijft zo sweet. En wat er net leek op, maar mijn jeugd verdwijnt. Er is altijd die zin, die mij die bent. Eeuwig zou graag waar, maar het vlug verkeerd. Maar ik wil nou vaker dus denken toon alleen. Hij zit nog bewegen en ik steen haast stil. Het maakt het niet meer uit wat ik heen zie. Ik reis je op en down de iedere boek. Altijd onderwijs naar je ramen toe. De eeuw wordt voorbij, maar wat ik er kom. De ei van elke reis is het pardon. Ik leerde hier het keertsen, dat is een treft. Ik leerde hier het reden op de slotskrijft. Ik kreeg mijn eerste tut in onder een shoot. Mijn verhaal bij mijn dwarp is nog lang eruit. Ik was je vrij in het veld bij de grote veld. Ik stroom weer van het Adlaan naar de zielsleet. Ik schuif mijn oude hut efter het fabriek. Mijn vlot is weer een boot, het draait meer in. Ik reis je op en down de iedere boek. Altijd onderwijs naar je ramen toe. De eeuw wordt voorbij, maar waar ik er kom. De ei van elke
ik zoveel kon. Maar mijn allerlaatste reis, het paard erom. Maar de ei van elke reis is het paard erom. De ei van elke reis is het paard erom. Van elke reis is het paard erom. De ei van elke reis is het paard erom. De ei van elke reis is het paard erom. De ei van elke reis is het paard erom. De ei van elke reis is het paard erom. De ei van elke reis is het paard erom. De ei van elke reis is het paard erom. Excuses. Wij wisten even niet dat het al onze tijd was. Wij zijn Yilda, Marije en Willeke. Wij zijn de dochters van Elske, die helaas dus op dit moment er niet bij kan zijn. En wij lezen alle drie een stukje voor. Dit zijn de herinneringen namens Mem en oom Klaas en oom Steven. De dag die ooit zou komen. Na een periode van afnemende gezondheid heeft de Heer haar thuis gehaald. In de gezegende leeftijd van 84 jaar. 25 januari, de dag dat Heid is overleden in 1998, zijn ze weer samen, na precies 28 jaar alleen te zijn geweest. Altijd zelfstandig, eigen boontjes stoppen, voor anderen klaarstaan. Haken, breien, borduren, naaien voor iedereen, van trouwjurken tot poppenkleertjes. Ze kon alles maken wat haar ogen zagen. Hier kwam het kaarten maken ook nog bij. Aan hobby's geen gebrek en een mooie daginvulling. In Arem begon ze zelf haar eigen kaartenmakerclubje. Zelf nog harder aan het werk om alles voor de dames klaar te maken. Dit heeft ze ook nog even in Franeker gedaan. Gezegend met 3 kinderen en 8 kleinkinderen en 3 achterkleinkinderen was Mem een rijk mens. Een leven wat bestond uit helpen en klaarstaan voor anderen, weinig vragen voor haarzelf. Ja, waardering voor wat ze deed, dit kwam niet altijd waar ze het wel verwacht had. Een stukje over Mem haar leven. Ze liet niet veel los, dus dit is wat wij weten. In 1959 en 1960 was Mem werkzaam in Appelscha en ook in Zuidlaren als ziekenverzorgende. Ergens in deze periode, 1962-63, leerde Mem via de vriend van haar zus Auke kennen. Liefde op het eerste gezicht. Ze verloofden op 25 december 1963 en trouwden op 9 oktober 1964. Samen woonden ze in Leeuwarden en verhuisden later naar Franeker. De Zilverstraat. Naast de gereformeerde kerk. Hier werden Klaas op 22 augustus 1965 en Elske op 2 februari 1967 geboren. We verhuisden naar de P.F. Katstraat en hier werd Steven op 13 januari 1969 geboren. Dit was niet het laatste huis waar ze woonden. Er volgden nog vele.
de Wassenbergstraat, de Van Cammingaweg en 2 keer de Belsmastraat, want hij wilde graag op een hoek wonen, want dan had hij meer tuin. In deze periode werd er gesolliciteerd naar een kostersvacature bij de gereformeerde kerk in Arem. Mem heeft de baan gekregen op een voorwaarde dat hij 's zondags bij de deur stond. Dit kon niet voor een vrouw. In 1993-94 werd er verhuisd naar de Van Cammingaweg in Arem, het Ieperdoes. Hier hebben ze mooie jaren gehad en voelden zich thuis in het dorp. Tot 25 januari 1998, de zwartste dag voor Mem. Heid overleed plotseling op de veel te jonge leeftijd van 59 jaar. Mem ging zelfstandig door, met hulp van dorps- en kerkgenoten en soms ook met ons in de keuken. Maakte ze vele feestjes en partijen tot een succes. Haar koek, cake, taarten waren een alom beroemde heerlijke lekkernij, wat ook na de kerkdienst bij de koffie gretig aftrek vond. Dit heeft ze nog heel lang gedaan, ook toen ze niet meer in het Ieperhuis woonde en koster af was. Haar gezondheid ging achteruit en de steile trap was geen optie meer en ze verhuisde naar het molenrak. 2 keer. Het eerste huisje was zo vochtig dat ze naar de andere hoek ging, van nummer 2 naar nummer 8. Toen dit volgens ook wat minder werd, is ervoor gekozen om weer terug naar Franeker te verhuizen, de Vronakker. Hier begaf ze zich onder de mensen, kaartjes maken, koffie schenken, zondagmiddagborrel, gewoon een praatje. Hier waren altijd mensen en een praatje, wat in Arem toch wat minder werd. Ze miste Arem wel. Aanloop was ze wel, meer dan in Franeker. Dan ging ze wel op de scootmobiel naar Arem. Tot wij erachter kwamen dat Mem de rondweg opging, of die ene keer dat ze in de greppel terecht kwam. Al deed ze het voorkomen als ongelukjes. Wat Mem erg mooi vond, was dat Erika vlak bij haar woonde en dus te pas en te onpas langs ging. Het ging haar om haar eerste achterkleindochter, de rest kwam later. Afgelopen oktober is Erika nog met Mem naar Denemarken geweest, naar Harm en Anneke. Hier ging ze met Heid ook regelmatig naartoe. Oktober 2025 werd de laatste keer. Dat was toen al wel duidelijk. Het was zwaar, maar mooi dat Erika dit heeft willen en kunnen doen. Ze zijn vaker naar Denemarken geweest en hier genoten ze ook van. Ondertussen was Mem haar gezondheid dusdanig slecht geworden dat opname in een verpleeghuis noodzakelijk werd. Na een coronaprik, oktober 24, is Mem zo ziek geworden dat thuiswonen niet meer kon. Via Leeuwarden, de Batting in Hardingen, is Mem in maart 2025 in de Westerpoort komen wonen. Alzheimer was de boosdoener. Dat veel niet meer lukte. Alles wat ze graag deed aan handwerken en bakken was weg. Ze heeft binnen de Westerpoort nog wel wat gedaan richting de zorgen, koffie schenken, tafel dekken, afruimen en andere cliënten helpen. Tot ook dit niet meer lukte. Soms vroeg ze nog om breiwol, sokken breien voor Henk, sokjes voor Ninte. Kubussen moesten er ook komen, want er was iemand zwanger, dus die moest een kubus krijgen. Helaas, alles wat we brachten, het kwam er niet meer uit haar handen. Haar mooiste creaties, die zitten in haar hoofd en die komen er niet meer uit. Het overlijden van Heid heeft haar diep geraakt. Haar maatje, haar steun en toeverlaat zomaar weg. Zondag 25 januari 2026 zijn ze weer samen. Precies 28 jaar later op de dag af. Na Heid heeft Mem veel gepraat met Reino. Hier heeft ze veel steun aangehad. En we hadden dan ook gehoopt dat Mem bij Reino had aangegeven over hoe ze het had gewild. Hoe zij haar overlijden had gehoopt. De zorg, de dienst, de liederen, preek, noem maar op. Ook daar heeft ze niks over verteld. Ook bij ons heeft ze niks willen zeggen. Jullie mogen het bedenken. Mem, wij hopen dat we het hebben gedaan zoals jij het gewenst zou hebben. We weten het niet. Hopelijk kun je trots zijn op hoe het is gegaan. Rust zacht en nu weer samen met Heid. Het is goed zo. We zijn blij dat verder lijden haar bespaard is gebleven. We zullen je missen. Nu ben je weer samen. Doe Heid de groeten van ons. En het is dan vanuit Klaas, Steven en Elske geschreven. En voor wie er wil,
in ieder geval, wij hebben echt de herinnering. Elke keer als we bij Beppe weggingen, was het de dropjes bij de deur. Dus na de dienst, als jullie weglopen, er staan harlekijntjes in de pot bij de deur. Neem er een mee in herinnering van Beppe. En voor wie dat wil, aan het einde van de gelegenheid voor een kopje thee of koffie, er is kruidcake zoals Beppe Mattie je maakte, om even terug de tijd in te gaan. Dankjewel. Ik ga een stukje voorlezen vanuit de kleinkinderen en wat vanuit mezelf. Lieve Beppe, waar moet ik beginnen? Zoveel mooie herinneringen. De avonturen begonnen in het Ieperhoes met alle neefjes en nichtjes. Waar we de nodige logeerpartijtjes ook hebben gehad. Maar uitslapen was bij Beppe geen optie, want dan was de dag te kort. Ontbijten was er ook altijd met witbrood en anijshagel. Dat kon daar niet ontbreken. In de grote zaal van het Ieperhoes hebben we ook vaak alles op stelte gezet.
Ook met de Sinterklaasperiodes verzamelden we eigenlijk altijd daar met de hele familie bij Beppe. En had ze altijd voor alle achterkleinkinderen cadeautjes verstopt in huis. Waar we dan naar mochten zoeken. Knutselen hebben we ook heel veel bij Beppe gedaan. Vooral inderdaad de 3D-kaarten. En was dit bij Beppe dan ook altijd dagvullend. Ook heeft Beppe mij geprobeerd te leren haken, breien of naaien. Maar volgens Beppe was ik verloren zaak. Ik kon het niet leren. Beppe ging zondags ook altijd naar de kerk. En hier ben ik ook vaak meegegaan met Beppe. Niet alleen omdat Beppe lekkere snoepjes meenam. Maar ook om gewoon gezellig met Beppe zondags naar de kerk. Beppe vond het altijd heel fijn dat ik meeging. En de kindernevendienst vond ik ook wel leuk. Altijd vanuit school. Op een gegeven moment woonde Beppe op het Molenrak. Altijd uit school ging ik samen met mijn broertje naar Beppe. Waar we altijd wat lekkers kregen. Beppe had de koelkast altijd goed gevuld. De kruidkoek en de cake. Dat kon nooit ontbreken bij Beppe. Ik ging ook wel eens tussen de middag, terwijl ik eigenlijk op de tussenschoolse opvang had moeten zitten, stiekem naar Beppe voor de allerheerlijkste tosties. We weten nog steeds niet hoe Beppe deze maakte. Toch een stuk lekkerder dan een droog stukje brood op school. Maar ook in de avond was ik wel veel bij Beppe te vinden. Ook voor de heerlijke tosti of voor iets anders, want Beppe kookte gewoon wat ik graag wilde. En het was wel makkelijk als er thuis iets gegeten werd wat ik niet lustte. Als ik daar dan avond at, dan kon de Bold and the Beautiful of GTSD ook niet ontbreken. Hier hebben we samen veel nagekeken met wat heerlijke chips. Ook heb ik samen met Beppe deed veel vrijwilligerswerk in Bloemkamp. Daar gingen we ook samen veel heen. En hebben we ook veel ijsjes gegeten daar in de kantine van Bloemkamp. Op 1 januari verzamelden we ons allemaal bij Beppe. Eigenlijk elk jaar weer met de hele familie, alle neven en nichten. Om bij Beppe daar te zijn. En had Beppe ook altijd de nodige lekkernijen op het eten. Zoals gevulde eieren en de vechtersrolletjes met slagroom. Bij Beppe hoefden we ons nooit druk te maken dat we niet genoeg te eten of te drinken was. Die had de voorraadkast altijd gevuld. De snoeppot was ook voor iedereen die langskwam goed te vinden en altijd gevuld. Deze hoeven we gelukkig niet te missen, maar of die altijd zo goed gevuld zal zijn, dat moet nog blijken. Als je aan Beppe denkt, denk je ook gelijk aan de scootmobiel. Wanneer de kaatswedstrijden in Arnhem waren, kwam Beppe altijd even kijken. Ook heeft Ninte vele rondjes mogen maken met Beppe op de scootmobiel. Ook is de scootmobiel veel gebruik gemaakt, niet alleen door Beppe, maar ook door andere familieleden. Toen kwam het moment dat je uit Arnhem moest verhuizen, weer terug naar Franeker. Je kwam toen in de Vronaker. Wat was je hier blij mee, want dicht bij je achterkleinkind. Je kwam toen Ninte geboren was, echt dagelijks op de scootmobiel om Ninte te bewonderen, flesjes te geven en nog net niet de verzorging over te nemen. We hebben ook vele wandelingen gemaakt naar Vronaker om gewoon gezellig bij Beppe wat te komen drinken. En er was altijd wat lekkers, vooral voor Ninte had je de koelkast altijd vol. Ook hebben we jarenlang genoten van de fijne vakanties in Denemarken naar Harm en Anneke. Beppe wist zelfs afgelopen oktober, toen ik hier voor het laatst met Beppe geweest ben, de route nog uit haar hoofd. Ook als we daar naartoe reden, vertelde Beppe altijd hele verhalen met wat zij allemaal heeft meegemaakt in Denemarken. Vooral werd er elk jaar weer gepraat over hoe ze dan met Paken meerdere malen per jaar daarheen ging. We hebben echt genoten in Denemarken en ik zal deze herinneringen ook nooit vergeten. Wat was dit fijn, Beppe? Op een gegeven moment gingen ook mijn kinderen mee naar Denemarken. Hier kon Beppe zo van genieten. Ik zal nooit vergeten hoe Beppe altijd met trots keek naar Ninte en Edin. Wat was je gek met hun? En wat was Ninte gek met jou? Zoals ieder weet was Beppe gek op bakken en heeft iedereen daarvan kunnen genieten. Helaas zijn niet alle recepten bekend bij de familie. Maar straks in het Ieperhoes kunnen we met z'n allen genieten van de kruidkoek die op Beppe haar manier gemaakt is. Nu zijn jullie weer samen en zal ik wat wij eerst samen deden toen ik klein was. Toen we nog in Arnhem woonden op de 25e van januari een bloemetje neerleggen bij jullie graf.
Beppe, wat gaan we jou missen? De mooie herinneringen zullen altijd bij ons blijven. En elke zondag zullen we, zoals het hoort volgens Beppe, een tompoes eten. Zodat er altijd een stukje van Beppe bij ons blijft. Jim zult er vast wel rust van jetta. Van de tunnel, maar het jacht en de muziek. Van het gelok en de warmte liet je vielen. Had je de deur al haast in eigen schuggen. De verhalen, ze is alweer hetzelfde. Hoe de warmte, hoe het reet en hoe het blauw. En de muziek klinkt nog mooier als op iedere Sabbatszaal. En hoe de eind van de tunnel schijnt het licht. En het was zijn dat het licht is van de hemel. Een mysterie dat zo vol al praat is. Er wordt zijn dat het eerder mooi te krijgen hier. Maar juster is de weerheid on het lichtkaam. De tunnel van het geluk komt het op ierde. En je hoeft net eens te vechten om de lichten daar te zien. Je hoeft zelfs net te stieren om de warmte daar te vielen. Je hoeft de deur net in te draven om de muziek te ondergaan. De tunnel van het licht komt het op ierde. De tunnel van het licht komt het op ierde. Het is de tunnel van het licht en de muziek. Dus viel die vrij en liep je die eigen wezen leven. Viel die vrij en in die eigen wezen kom. Liet ze schijnen en liet ze vielen, was het werkelijk nou best. Liet het ze beren dan, maar hoor aan al die oren. En ik al zoer er nou in de wijze, niet meer te weten was het best. Liet ze het maar vernemen, zo had ze dat het liefst. De tijd van ondergaan is nou voorbij. De tunnel van het licht komt het op ierde. De tunnel van het licht komt het op ierde. Dus de tunnel van het licht en de muziek. Het is de tunnel van de warmte, maar het is vooral de tunnel van de liefde.
We hoorden het al. De kerk nam plaats in haar leven. Belangrijke plaats. Daar hoorden ze de Bijbelse levensliederen. Dat noemen we de psalmen. Een van de psalmen is deze, psalm 23. De Heer is mijn herder en het ontbreekt mij aan niets. Hij laat me rusten in groene weiden en voert mij naar vredig water. Hij geeft mij nieuwe kracht en leidt mij langs veilige paden tot eer van zijn naam. En dan gaat mijn weg door een donker dal. Ik vrees geen gevaar, want u bent bij mij. Uw stok en uw staf, zij geven mij moed. U nodigt mij aan tafel voor het oog van de vijand en u zalft mijn hoofd met olie. Mijn beker vloeit over. Geluk en genade volgen mij alle dagen van mijn leven. Ik verblijf in het huis van de Heer tot in lengte van dagen. Een ander Bijbels levenslied is lied 84, van oorsprong Psalm 84, vers 1 en 6. We gaan het zingen. Het is kleerzaag. Het leven is geleefd in alle toonaarden. Er is een tijd van tegemoetkomen en een tijd van gedag zeggen. Een tijd van liefhebben en een tijd van elkaar loslaten.
Een tijd van opgroeien in oorlog. Met daarna de tijd van opgroeien en opbouwen. De tijd meemaken van grote ontwikkelingen in wat al niet. Een tijd van dat alles er werkelijk niet meer toe doet. Een tijd van scherp zijn op de dingen. Een tijd van vervagende herinneringen. Ze werd ouder. Dan maak je veel mee. Maar de tijd na het overlijden van haar man bracht haar moeilijk vreugde. En het zien wegglijden van iemand is een tijd van machteloos staan voor momenten. Niet wetend hoe je nog, eerlijk gezegd, toch graag die of die woorden en zinnen van haar wilde horen. Uithuilen en opnieuw beginnen. Ach. Het klinkt allemaal als een levenslied. De levensliederen, ja, daar hield ze van. En Psalm 139 en daar een Bijbels voorbeeld van, maar ook de gelezen Psalm 23 als gezegd. Deze bij uitstek. De tekst zegt het zelf. Ik ken tijden van de groene weiden, tijden van te mogen zitten aan vredig water. En tijden van kracht. De Heer is zelf degene die meeleeft in het geheel. En daarop mag men vertrouwen. Die stok en staf klinkt ongewoon en misschien wel dreigend. Wel nee, niets is minder waar. Ze geven richting om goed te willen doen. Ook al lukt dat niet steeds. Je mag opnieuw komen zitten aan de tafel des Heren. Waar je mag zijn, wie je bent. Je bent mens, ook met de dingen die anders hadden gemoeten of gekund. Behoed worden in wie je bent, dat is troostend, ook voor nu. Het is ballast afleggen, zoals we hier zitten. Dat vooral doen, neerleggen, dan de gegeven kracht ontvangen, om zo de weg te vinden die ook jou en u wordt gegeven. Niet ontkennend wat en wie was, dat kan niet en hoeft ook niet. Wel een eigen weg tegemoet gaan met hoop op toekomst. De gelovige laat zich door de Heer omgeven, graag leiden in de weg die gegeven wordt. Voor de ander is het anders, wetend dat jij ook wordt gedragen in liefde en met moed omgeven. Men vertelde niet zoveel en sprak niet over de dood, sprak niet over het leven aan zich. De praktische zaken, de creativiteit in haar hadden de overhand. Die waren immers altijd voorhanden. En praten is een levenskunst op zich. Het is communiceren met de mensen om je heen. En dat klinkt zo logisch, maar het is meer. Je vertelt en de ander reageert. Iets vertellen opent je hart en daarmee ook het hart van de ander. Dan kunnen hartzaken worden voorgelegd. Over en weer. Hoe mooi. De tijd die komt is gegeven. De tijd van opening en zicht zoeken op het leven. Met open hart. Dat dit zodoende kan vullen met veel. Alles wat kan worden gedeeld, dat is zacht, dat is lief en dat is goed.
Blij dat je dit hebt geprobeerd. Het kan sterk maken in gemoed. En dat wordt bedoeld met hij geeft mij kracht. Een andere dimensie die stil en vertrouwd met je is. Die naast je is, achter je kan zijn en voor je uit kan lopen. Om de weg vooruit te vinden in de eigen levensweg. Het levenspad van een ieder. Dit liefdevolle begrip is eenmaal uitgesproken, als een woord van het begin. Liefde die ons wil overkomen als geheim en zegening. Het is liefde boven alle liefde, die zich als de hemel welft over ons, wil ons genezen, bron van liefde, liefde zelf. Houd dit maar vast. Het is een hemelse gunst. Amen. We zingen lied 413, vers 1 en 3. Laten we danken en bidden. Dank Heer dat we hier in alle rust en vrede mochten zijn. Een groot goed, zoals we maar al te goed weten. Dank voor het licht in de ogen dat Mattie Kramer samen met haar man gaf in de ogen van haar 3 kinderen. We bidden u voor de tijd die komt. Een tijd van bestaan na deze, na veel in de herinnering, als nabestaanden. Geef rust, Heer, in de hoofden en harten, om zodoende het eigen leven goed en liefdevol vorm te geven, ten behoeve van het zelf, wat ook mag, en ten behoeve van de ander, wat ook mag. In het bijzonder bidden we u voor Klaas, José, Jelmer,
Esther, Mats, Welmoed, Roy, Rimmert, Caitlin, Elske, Hink, Jildau, Ilse, Marije, Frank, Willeke, Bjorn, Steven, Marga, Erika, Patrick, Ninte, Elin en Patrick. Draag hen in de tijd van het leven weer oppakken, naar eigen wens. In stilte leggen we u voor al wat we graag in eigen woorden met u delen. Om samen het gebed te bidden dat Jezus ons leerde. Onze Vader in de hemel, laat uw naam geheiligd worden. Laat uw koninkrijk. We zingen lied 913, vers 1 en 4. Mag ik jullie en u vragen voor de zegen van de Heer te gaan staan? De vrede van God, die alle verstand te boven gaat, zal onze harten en gedachten bewaren in Christus Jezus, onze Heer. Amen. U mag nog even gaan zitten.
zijn aan het einde gekomen van de samenkomst in de kerk en we gaan deze voortzetten op de begraafplaats. We gaan ons nu voorbereiden om Mattie naar haar laatste rustplaats te brengen. Na de begrafenis bent u van harte welkom in het Iepenhoers om koffie te drinken en de familie te ontmoeten. Mag ik u vragen om straks tijdens het uitdragen te gaan staan? Daarna kunt u nog even uw plaats weer innemen, zodat wij buiten alles in gereedheid kunnen brengen. Daarna krijgt u een teken om ons te volgen. Voor wie niet meegaat naar de begraafplaats, wens ik een ieder wel thuis. Mag ik de dragers vragen naar voren te komen?